Wat nu? 1 dag Alles later. Geen Zou het pepernootprobleem politie opgelost zijn. bellen maar. Zoveel Als tijd iemand is er de niet boevenpiet meer. heeft gezien, En meld dit hoe dan zou even het in bij de keuken van Kokkie gaan? apenstaartje sinterklaasinvenray.nl. Google. Normaal kan je Hopelijk er kan alles Kokspiet vinden, toch weer gaan behalve bakken een Pieter en zijn er zondag bij de pepernotentaart. intocht Je zet genoeg een pepernoten. pepernotentaart. Kom Ja, maar dat is om heel 1:30 wat naar de anders. grote markt. Maar of er Als pepernoten we nou zijn, al die pepernoten op elkaar plakken in een ronde taartvorm, dan hebben we toch een Pieter pepernotentaart? Ik zou zeggen, prima plan. Nou dan, als we nou hier in Spanje die pepernoten bakken, doen we de rest in Nederland. Dan ga ik nu beginnen met de pepernoten bakken. Hop hop. Pepernoten, ik moet pepernoten maken. Pepernoten. Oh, geen vrije dagen meer. Helemaal niks. Alleen nog maar pepernoten maken. Geen zaterdagen, geen zondagen. Oh, ik moet genoeg pepernoten hebben. Oh, alleen maar pepernoten. Oh, het weekend werken, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag. Zondag ook nog. Oh nee, ik heb niet genoeg. Komt er me nog helpen? Oh. Een beetje groene pepernoten. Het is allemaal niet meer. Ja, maar Sinterklaas, ik ga er hoogstpersoonlijk voor zorgen dat iedereen in Venray genoeg Pieter pepernotentaart heeft. Maak u geen zorgen, het komt allemaal goed. Nou, hoe zou het met Kokkie gaan, hè? Ja, ik ga niet meer kijken. Ik denk dat hij boos is op me, want ik heb nog steeds dat spul in mijn neus. Ik roep wel even. Oké. Kokkie, hoe gaat het? Oh, jullie moeten helpen. Pepernoten maken, rollen, rollen, rollen. Pepernoten maken zoveel mogelijk. Maar het is alleen maar deeg. Nee. Het is wel saai zo, hè? Ja. Zullen we anders een liedje zingen? Maan schijnt door de bomen, makkerstaartje wild geraast. Heerlijk avondje is gekomen, avondje van Sinterklaas. En Klaar! Ik ga naar de keuken oh, brengen. hier, rustig met die pepernoten. Rustig, rustig, rustig. We gaan ze wegbrengen. Ja. Kom op. Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? Zo, dat zit erin. Toppie. Nu nog even de kookwekker. Nu moeten we nog even wachten. Maar ik ga niet weg voordat ze klaar zijn. Anders zijn ze dadelijk weer mislukt. Wij wachten erbij. Goed, doen we met z'n drieën. Nou, mooi. Zo, die zijn klaar. Komt-ie maar. Zo, de eerste lading is er doorheen. Ik zou zeggen, ga lekker naar buiten. Kom ik zo met mijn lekkers. Toppie. Prima. Zo, de pietjes zijn moe. Ik heb nog wat pepernoten over, want het is zojuist gelukt om alles te maken. Ze zeggen smakelijk eten. En dan haal ik nog even wat chocomel. Toppie. Waar zijn mijn pepernoten nou? Ze zijn allemaal weg. Hé, waar ga jij naartoe met mijn pepernoten? wat nu? Alles weg.
geen pepernoten. Politie bellen maar. Als iemand de boevenpiet heeft gezien, meld dit dan even bij info@sinterklaasinvenray.nl. Hopelijk kan Kokspiet toch weer gaan bakken en zijn er zondag bij de intocht genoeg pepernoten. Kom om 1:30 naar de Grote Markt. Maar of er pepernoten zijn?